Hallo iedereen en welkom bij een nieuwe aflevering van Mika op missie. Vandaag ben ik bij het Defensie CBRN Centrum. Zij hebben hier in de haven van Schavendeel een oefening en ik ga jullie meenemen. Kom maar! Nou, ik sta hier nu met iemand van het RIVM. Wil je jezelf even voorstellen? Ja, zeker. Mijn naam is Ramona Wil en ik werk inderdaad bij het RIVM. Sinds vorig jaar maart als contractmanager bij het Inkoop-uitvoeringscentrum. Daar beheersen wij onder andere de categoriecontracten voor de laboratoria. Daarbij ook voor het NFI en de douane. En daarnaast heb ik mij sinds vorig jaar aangemeld als monsternemer en als gastbakdrager. En om die reden zijn we hier vandaag. Leuk! En wat is jullie taak vandaag binnen deze oefening? Ja, in principe is het gewoon om te kijken hoe onze eigen protocollen, loopt dat nog allemaal soepel? Hoe gaat de samenwerking met andere partijen? We zijn hier namelijk vandaag natuurlijk niet alleen. Nee. Vooral ook om te kijken hoe de samenwerking in ons eigen team gaat. Wordt alles netjes opgevolgd? Werkt alles? En daarnaast natuurlijk ook gewoon het oefenen. Want ja, het is heel belangrijk om met dit soort dingen gewoon up-to-date te blijven. Ja. Wat leuk is om te zien is dat iedereen natuurlijk zijn eigen manier heeft van werken. Maar dat het ook heel belangrijk is om dat op elkaar af te laten stemmen. Ja. Superleuk om het een keer mee te maken. Je merkt toch ook dat niet alles helemaal soepel loopt. Dus nou, goed om daarop in te spelen. Ja. En om daar ook in de toekomst op voorbereid te zijn bij een echte inzet. Ik loop nu richting het schip samen met... Kapitein Bart van Gijssel. Goedemorgen. Goedemorgen. Ik ben officier advies en assistentie en ik werk bij de CBRN Responseenheid. Je zal nu misschien wel denken, waarom dragen die twee zo'n masker? Nou ja, dat is dus een gasmasker en ook omdat wij nu niet op 1,5 meter afstand staan, hebben we deze op. Zodra wij zo op het schip gaan, moet die ook op omdat er bepaalde giftige stoffen aanwezig zijn voor de oefening. Maar nu hebben we hem ook alvast op om toch geen 1,5 meter te kunnen waarborgen. Hey, en Bart, waar staat dat CBRN nou voor? Nou, CBRN, dat is een afkorting. Die staat voor chemisch, biologisch, radiologisch en nucleair. Oké, en jouw functie precies? Nou, ik ben de officier advies en assistentie. En het houdt in dat wij 365 dagen per jaar, 24 uur per dag, staan wij paraat met een eenheid. Om te assisteren mocht er een CBRN-incident plaatsvinden binnen Nederland. Oké, en vandaag? Wat is vandaag jouw taak? Nou, vandaag hebben we een grote oefening gepland. We zijn nu aangekomen bij een schip. Vanmorgen heeft de dienstdoende ploeg een melding gekregen vanuit de politie dat er een aanhoudingen hebben plaatsgevonden op het schip. En dat de mensen die zijn aangehouden bepaalde tekenen hadden. Ze hadden vernauwde ogen, ze hadden schuim op de bek. Sommigen waren buiten bewustzijn. En wat dus duidt op mogelijk inzet van een chemisch strijdmiddel. En de politieman ter plaatse die heeft ons ingeschakeld om te komen meten of wij daadwerkelijk aan kunnen tonen waar we nou mee te maken hebben. En wat dat dus ook betekent voor de vervolgacties met de ontsmetting en dergelijke. Nou, dan gaan we dus zo het schip op. Ja, dan gaan we het schip op en dan gaan we kijken wat we daar aantreffen. Oké, let's go. Let's go. Oké Bart, wat zijn ze nu precies aan het doen? Nou, dit zijn de verkenners. Die zijn eigenlijk met een hele grove selectie aan detectoren aan het kijken of ze in een grove scan kunnen aantonen met welke stoffen mogelijk te maken hebben. En wanneer krijgen ze dan de uitkomsten? Nou, ze hebben de detectoren in hun handen. Dus het zijn handheld detectoren.
Die detectoren die geven zelf waardes af. We hebben binnen een paar keer horen piepen, nou, dat zegt iets. Sommigen die hebben een display, dat geeft wat aan. En we staan in contact met de grote vrachtauto en de officier ANA. En die probeert van alle informatie die zij geven, probeert die één pakket te maken. Om mogelijk al achter te komen met wat ze te maken hebben. Ja. En zo dadelijk als zij het schip afstappen, wat gebeurt er dan? Ze gaan uiteraard eerst door de desinfectiestraat. Dat is even prio 1. Dat is prio 1. Die staat ook opgesteld bij de uitgang van de boot. Ja. Dus dat ze daar eigenlijk als eerste doorheen moeten, samen met de detectoren. Of ze kunnen ervoor kiezen om de detectoren aan boord te laten. Als er toch nog een tweede run komt, dan blijven ze aan de vuile kant. Dan worden de eerste gegevens geanalyseerd. De mannen zelf die gaan het pak uit, die proberen te hydrateren en zich eventueel klaar te maken voor een volgende run. Bart, wat hebben we net gezien? We hebben gezien dat er eigenlijk verschillende verkenningen hebben plaatsgevonden met verschillende detectoren om te kijken of we een stofje kunnen meten daarbinnen. Om in eerste instantie te kijken, hebben we met deze verkenningen genoeg informatie om de slachtoffers eventueel te kunnen helpen en het proces verbaal op te kunnen starten. We komen natuurlijk uit verschillende hoeken van de hulpverlening. Alleen iedereen heeft net weer zijn eigen wijze van optreden. En om die samen met elkaar af te kunnen stemmen is het heel belangrijk dat we samen blijven trainen. Nou, en mochten jullie meer willen weten over het CBRN vakgebied, kijk dan op onze verschillende socials. Nou, je hoort het. Ik hoop dat jullie dit filmpje leuk vonden. Like en abonneer op ons YouTube kanaal en dan zie ik jullie de volgende keer weer. Doei doei!